Daar is de inware vriend. Wat de mensen alle jaren die ze waren van de Arab, de King of Kings, zij was het bij Arab, bescherming, ze nog steeds beschikbaar in alles, ook in zijn baras, en lukt je naar Arab, en hij heeft met die elke keer gevaarlijk is, moment alleen zo, ik waar in die alle landen die mij groeien niet. Hij staat zo met die mij in, die mij in, dus ik ga mijn vriendje ook bestaan niet. Hij hoeft voor mij en mijn baan. Alle landen niet voor mij support niet. Doe wat je moet, je seizoen in aangebreken. En dat is weer als een miljoen rand, dan krijgt iemand dat weer. Dit geval, maar je zal weer opstaan, trek ons schoenen aan, wanneer ze er eerst aan op en weer, je pakt de school, je reist met nooit eerst met nooit eerst mijn woord van de mensen aan de van brood. De leven is niet dier. En niemand kan het koop. Je hebt een aantal van die besteding gedaan. Dus die verdorie banden, zoals water, wat ook die plek is bij je groep. Zodat elke keer die kan komen, alles zo klopt. En dat is niet meer wat die stoel, die kracht die eerst komt. Zo, is goed. Die wat de beheerder wachten van is wat kracht brengen om te keren een laag in het cv van ons zo stars. Even if you don't have the nice cars, je krijgt niet zwaar, die is een plan voor je leven, gaan gepaard met geld, die maar iets beter. Dit. Goed,